brandweer helpt de bewoners hun laatste waardevolle spullen uit hun huizen te halen, zoals cosino. Che è un colore che non verrà mai meno, cerchi dentro al cuore non si cancellerà, perché è una morte lenta. Non è una morte improvvisa che finisce, è lenta. Doordat 2 aardplaten diep in de grond onder elkaar schuiven, komt een bovenlaag in beweging. Komt niet, hè? Een zeldzaam fenomeen en het is een gevolg van de vele aardbevingen. Volgens mij zag ik wel wat. Assessor Ik weet niet zeker, maar volgens mij zag ik een pootje. iedere dag crolleranno poi questi Och, een tongetje eruit. Dit is wat er Oh, ze bibbert van de bibber. Silvana. Deze kan zelf niet meer zien. Te pijnlijk. Da gennaio abbiamo avuto neve, tanta neve che di solito non c'è, tanta pioggia, i terremoti, dal mese di agosto, ottobre. E ora questa è la batosta finale. Perfect, hè? Mocht de vereniging de wagen niet meer afmaken. Dat kun je zoals En voorstart voor carnaval. Drukken. Rustig. Drama. Hoe is een cup dan? Oh jee. Drukken. Oh, Gewoon afdrukken. wat is dat? Ah, Een neus? Dit is echt een... Is dat een neus? Ik ben inmiddels wel in een paar labs geweest en dit is echt voor mij geen Doe maar. vergelijking. Goed zo. Nee, daar hebben we eigenlijk nog niks gemerkt. Oh, Dat voornamelijk in de avond. Jonah. Hou eens, Ja, wij komen in de avond. Dus ook echt patiënt. Ja. dan kan ik daar voetjes tegenhouden. Ik kan ze afzetten op mij. Kom maar. 1, 2. Doe maar. Het zijn niet de beste carnavalswagens. Hou. Vorig jaar 3 Brabantse optochten Ik had het moeilijk hoor. die ook weer voor de prijzen gaan. Maar de wagen nog wel voor Een kikkertongetje. Ja. Oh, hij gaat moeilijk. duizenden liters chemicaliën. Oh, ferm. Die staan niet op. Kom maar. Zou er moeten zijn. Die zijn niet altijd verpakt. Kunnen niet op zijn verpakt zijn. En we gaan met de chemicaliën Kom. aan de slag. We gaan die opruimen. We gaan de lampen. Doe lekker gezichtjes. En dan is er gewoon een risico. En dan is er geen gedachte. Oh, ferm. Mama, ik was ook aan het bidden op school voor de bescherming van de kittens, hè. Goed zo. Nou, kom. Drukken meis. 1, 2. Kom maar. Kom maar. Anders schiet hij weer terug. Kom. Drukken. 1, 2. Kom, schatje. Kijk, dat kupje. Ja, dan schiet weer terug. Ja, kom maar. En dit was het extra nieuws van 7:30. Ons volgende uitzending Drukken. om 11:10. Dat is direct na Enschede. Voor nu een mooie avond. Ja. Oh, ze heeft echt moeite. Oh, ze doet pijn. Die nagels in mijn hand. Kom maar. Ik zit gewoon in haar hoofd. Auw. Ik zit in haar hoofdje in te zoomen. Oh, hij komt niet, man. Verdomme. Kom maar. Hij moet eruit. Voor de volgende premier. Kom. Ga naar lievepremier.nl. Oh, god. Kom maar. Kom maar. Volgens mij duurt het echt te lang hoor. Kom, hij schiet weer terug, schat. Hé, kom. Ga er tegenaan met Liga actiepunten. Check de code in de verpakking en spaar voor toffe producten en nog veel meer. Ga naar liga.nl/actiepunten. Ja, het heeft echt moeite hoor. Kom op, meid.
warm. Ja. Kom. Kom. Push. Oh. Kom. Oh. Nog een keer. Ze is er nog niet uit. Oh. Ik ben bang dat hij niet... Ik ben bang dat er nu wat. Oh. Je leek net of de... Pootje komt eruit. OMG. Heeft hij? Je denkt te lang gezien. Hm? Ik zie zo'n klein voetje. Komt er nu echt uit? Nog heel even. Oh ja, hij beweegt. Phew. Kom op. Kom op. Toch? Kan het. Kom op. OMG. Shit, ik zie... Ja. En die zijn blij, zelfs zonder wifi. Met Videoland Download to Go krijg je Jawel. series en films op de achterbank. Oh, gelukkig. Overal. Videoland. Gezellig. Phew. Ik zie een klein staartje. Volgens mij OMG. lijkt die eens op mama's. Is eruit. Oh, wat een kleintje. Ze bloeit. Ja. Dat is niet de hoogte. Oh, kijk daar. Oef. Ja, die eet ze op. Zo. Ok. Oh. Vies. Jakkie. Maar we hebben een kindje. Oh, kijk nou toch. Ze is eruit. Ja, er zal toch nog wel meer komen. Oh ja, meestal komen er 4 uit. En we houden eentje. We houden eentje. Wat is dat, hè, Murphy? Wat is Kom, dat, Murphy? Dat is toch gekomen door Cody? Ja. Laat er even met rust. Hé, niet doen. Oh, aan het poetsen. Kijk nou. Ik kan het niet doen. Ik kan niet. Want ik heb low power. Ja, maar jouw telefoon kan je toch ook... Ja, dat doe ik nu. Alleen ik ga het even low power. Murphy. Oh, babytje. Waar is het babytje? Het is een babytje. Het is een babytje. Het is een cheers babytje. OMG, we hebben een kitten. Hey, Cody. Wanneer kijkt hij? Ja, dat is pas over 2 weken. Maar echt, helemaal die rode bol. Ja, dat is de placenta. Placenta. Murphy. Niet doen, Jonah. Ik haal hem uit de weg. Ja, maar je doet nog niks.